Saca
Goedemiddag volgers, goedemiddag Wisrana. Ja, Chief Vrolijk Poku, want het is lockdown. Alles aan ons roto. Ik heb net om misschien breaking news. Ik hoop dat kan door een weekend total lockdown. Ja, want dan kon er een waka. Ja toch volgers, voor de buitenlandse volgers. Spanje, Nederland, Amerika. Wisranang overal. Goedemiddag. Tidem mim lafu toch. Tidem mim lafu tjuso. Volgers, de volgers zeggen volg me alla lisi. De sansa met takeko uit. Ja. Isabi. Kopota sanja even op stilte. Ja, dit moet even dicht kan. Even tori de. Ja. Volgers, total lockdown of sani akomoro frukuno. Mi ben verwacht de mi denk tak abo go 6 euro. Go mit 6 euro manting. Want akondre cha probleem. En de suku ala sot sani. Ja. Want total lockdown moest de. Ja. Goed. Ja. Daarom in ik kon zo vaak. Misschien op Facebook, dat de man sroto benino. Want zekere manier zei ik op Facebook. Dus kan je dus sroto mi wande toe. Maar moet aan takite laste. Ja. Maar sasa mi lezen en if me she. En if de man doe echt. En if me kies de papiera tamara tratamara. Dan je mag sabi tak mo nyawa to man. Want ano kan de so. Takwantu mai takwantu sani. Kan de so is negatief. Trawano lobeng. Dan we begin tek man sroto. Want amam gwa Holland. Beschuldig wa man zomaar. Want mino shama tapo osporenslijst voor Holland. Dus dat misap mino shi. En mino hoop dat ik tamara mi kies de kopie. Dan even true. Dan wel moet takwantu samfu amang. Mino sabama persoonlijk. Maar if een man sa eitak sa sayna kondre. Wat het trouwen drink double. Nanga 3 double. En dan mijn feest na kwata en karta is de 200 SRD. En in Alkmaar wordt er gefeest. En in Paleis wordt er gefeest. Dat de want Chiman feest. Dat was roto. Maar goed, minister. Ik had het verwacht. Ik hoop dat ik de mixa op. Want. Ik want je de cijfers wel. En ik want je film. Want. Serana mai pina. Maar volgens mij kom morgen varen tapator dat hij. Misschien want ze een jeugdparlement en met Jimmy mening. Misschien want toen maar val me aan. En misschien de laatste tijd want toen maar hij val me aan. Want de man vindt dat met taxani. Dan mi tak tak emi na takwan sa bom ta pikimi. Want de man sa pikimi sa ja mim jide man kans. Want na bouta pora kontre 10 jaar. Mi tak okay. Da pe ya leti. Suma pore, suma no pore. Alas masa go stem gi red Suriname. Sabi tak regeren Bouterse 1, 2 poren. Maar hoor rekenen toe. Unom skoif ala sani. Ge a regeren. Im lukus ma bij de partners. In a regeren toe. De eerlijk toe. Want ano NDP wabe de in a regeren. Ja toch? Ano de masa bede in a nanga bouta. Want mo actie bouta de masa be lonta man. Want a sukru be de toch. Dat de mira be lai lontu bouterse. Mina sap el de mira de lontu bouterse ete. Maar misa meeting. Bergi ne miti ma libisma e miti. Da mo actie el de mira de lonta man ete. En alla masa stem red Suriname. Sabi
Tak aboko moro erg. Kan de niet. Kan de niet. Maar voor een regering, gooi een verkiezingscampagne, en dan mij taksan aan een mofo, en aan natuurpotamang, ja, aan natuurpotamang, nanga kraktisa, a volk jamang, da ineens je abi 3 mofogong, je abi 60 agenda. Momeku arki wasani. Volgers, wat dadelijk door to kotek me, en dan zoek wat reden of strotomi, na trobi. Maar arki ja. Ongeveer 6 miljard plus. Met We hebben al uitgewerkt de financiële huishoudenspositie van Suriname. Dat is ongeveer 6 miljard plus voor wat betreft vaste inkomsten en vaste lasten. Er is nog een verschil van 400 miljoen. Dat moet je balans brengen. Dat kan met een strak bezuinigingsbeleid binnen de regering, niet wetvollen. Geen reizen, dienstreizen, al die dubbele salarissen, al die voorzieningen. Gaat to the basic. Laat men zien dat je als regering de lead hebt in het brengen van offers om de problemen van Suriname op te lossen. Als je wil confereren in het buitenland, ga op videoconferentie, ga op Zoom. Alle mogelijke voorlopig, geen buitenlandse geweldige reizen. Hoe staat het met salaris van politici dan? Dat hebben we net gezegd, we gaan een wet maken waar het duidelijk blijkt namelijk al die dubbele salarissen weggaan. We gaan een norm introduceren. En een norm zal zijn, dit is de hoogste norm in Suriname. En vanuit die norm gaan we alle salarissen moeten regelen en dan komt een speciale wet ervoor. En alles wat met dubbele salaris te maken heeft zal af. Hoe je het ook, Samana president nu. We gaan normen maken. Minus een soort norm. Amataka volk no bapai. Anomitaki. Na no amasa tak dape na mana president nu. We gaan normen maken. We gaan geen dubbele salarissen hebben. We gaan geen dubbele salarissen hebben. Het volk gaat niet betalen. Anomitaki. President Santoki, na yutaki. Na yutaki, tak ibo setting. Maar no de. Itaki, mitake wale isikba. Mek ambassade, Zoom ambassades. Maar no meshi, ambassade Ghana. Want je koning Albert moest accommoderen de familie ving. Ambassade Marokko. Ambassade P.O. die hel. Soort ambassade jou oppo. Dat is maar een pinna naar de toekomst weg. Dat je een rijk zijn naar 16 auto. Naar een 60 agenda. Dat je taki. Ja, die dubbele salarissen en dit soort. P. Oteng aweto din in. O men de op zakba. O men money kongba. Want we jaren. Dape 500.000 euro. Dape 1 miljoen. Dape 2 miljoen. Mi takeng ba. Sa uno no sabi mi sabi tu. Want alam mo we kan wat trasani. Mi takeng ba. President regering Santoki. Wat ano prenswe ko charane dale. A mij mek motief tro president. Ja toch? Want SBB moest kies 3 directeur. Smoutron directeur dape. Wat zo'n belangrijke orgaan. Sang. Want toen Mati moest accommoderen. Want toen Mati moest kiezen eten want toen miljoen hectare. Want toen sabi toch? Tak tra mijn vrienden een helikopter goluku tak jaso. Wateki. Dape na go to. Dat er mijn chelle dape na een helikopter. Dan wa helikopter go tek eten drie batra sopi na foto. So me money de ma even dat smai pina la tour. Smai pina Tameja. Smai pina Flora. Dan de mai sen gewoon to DNA kandidaat dan gewoon to investeerders. En ze wa helikopter go tek sopi. Na foto. Wat de mai shisot musi de ma teki.
Mi breiti tak mi wa guru. Temi tak boy no tek material sani. Mi breiti falen no wan go to no wan udu nooit. Alles aan mi weiger. Want we tasman ang amofo. Teme barde ma mi tak no tek pakket jongo. Roko tranga. Yo de wan slaaf van regering. Lukus op sa. Volgers kan de no sabi. No bagi da bigi probleem. Moeder centrale bank no magi de ma money to. If you no look mo bagi officer dalat. Kan het al na fake news megi. Huh? Minister Financial Oteo Kotega volk. A real story. Huh? Minister Khaiber Singh. Wel tanli ja volk. Huh? Dressing muspai dat muspai. Ja, de vorige regering. Ja, de vorige regering. En de vorige regering. Er is geen beleid. Er is geen nationale visie. Voor mij moet ik dus maar zeggen, visie na woyo. De saput drawang ministerie. Ulaseng er. Ulaseng. Tanga no we feti fu pot famiri, fu poti mati, fu luku peu kapot wa tuma fu furu. We tak fu de tra regering. Maar begin luka pota speaker na ifesi. Huh? Dat tak speakertje aan de wand. Wie is het corruptste van dit land? Wie is het nepotisme van dit land? Wie is mijn neukme van dit land? U pota speaker? U denkt dat we gwanga alasani? Dat u moest tayo bere wat u nom ya meti? We moeten bezuinigen, maar je rijdt zo'n 5 auto. Terwijl je rijdt 60 auto. Huh? Terwijl je alle wikina na nikeri. Yo, me urak, jong. Dat kan mij doen volkscontacten roko. Huh? Buitenvrouw, binnenvrouw, derde vrouw. Trouwens, is mij met de mijn job op dakfood lanti wagi. Wagi 45 duizend dollar. Smij dan stap wagi tam nikeri. Sepsa. Mitake was, we hebben een spirituele probleem. Kiri is mijn job, is mijn kiri regering. First lady praat 500 SRD. Lekker zijn het allemaal los op. Wat je pakket baka 40-50 miljoen. Dan wat doet 3 man. En goedo. Dat de mij reis speedboat. Dan gaan om mijn bot uitbij. Zou ik bestellen kan een luchtvraag. Dan we gis mijn pakket. Met tegenvolgers. Hoe arkimi. En hoe share video disi. Hoe moest change uw mentaliteit. Dus zou we gewoon stem gides ma disi. Hoe no stem moro gides ma disi. De man zegt je pakket naar 500. Uno stem u yagi den gweno. Wat a change no kong. Roko no strefi. Ishi mi potwa santo. Mi tak troi ne stem. Lukosot leidership poti no lop wa leider. Lop you strefi. Lop you ching. Lop you ching sa omekip chi ete. No lobby me. Wambe barito, je hoeft niet van me te houden. Hou van het land. Wel, hou van jezelf en het land. No lobby leiders. De man zijn lee. Zijn de grootste leugenaars. De meeste politiek maar een lee 99,5%. Trouw 100% de lee. Tak in de eigen leden bribi. Project daar, project hier. Maar ina money pay dresi. Ina pay money gire young wang. Huh? Mitake ook toe. O pura her jeugdparlement. A her money van jeugdparlement. Geen enkel jeugdparlement. Huh? Dan wang zekere man, sabi de minister, Nikerman.
Ja toch, we staan niet keri. Huh? En mij ge eigen dochter om met duizend euro. Dat is om met Chibeka heb na money dati. Maar nee, mijn vader is minister, ik heb macht, ik ga misbruik maken. Dat van je en verwacht, dat kwam Chisa Libi naar Flora. Van je verwacht, wat Chisa Libi naar Hannasluis. Van je verwacht, wat Chisa Libi naar Houttuin. Wat Chisa Libi naar Domburg. Wat Chisa Libi naar Brokopondo. Wat Chisa Libi naar Sipaliwini. No man kies 1000 euro studiegeld. Daarom is het amoni sa we lassie. En je mag sabi, if wisranang, beweging outdoor. En mi abak krakti natuurlijk maar krakti, wat cha change koya. Wat cha change ko. No een jeugdbeleid no de. No een nationale visie no de gide jongwang. Des maar stuka dokteran, des de galuku de metaka watua, de rokai wa groentebedrijf verpak goed. Doktoraal groente verpak. Na tenner, amai brand groente, niet erg. Want dat dan money to be sorry, maar dat is een probleem. Maar great een landbouw op. Jouw minister van LVV, zo'n showproject. Er wordt niets gedaan voor de landbouwers. Nou, je kan longens maar naar een sama project. Als je ingewikkeld, dan kan tante naar een hoofd mee, nou je niks voor sama. Want wat doet man voor maar ik kies sama. Want toen LV, man, zijn eigenaar, zijn beleidadviseur naar LVV, ik kies sama. Dan is Saudi bezig regering. Nanga sang. No een landbouw ne doe. Dadelijk uno maar exporteer more vers. Volgens uno dadelijk dat maakt de diaspora. Dan no janseren na groente more dadelijk. En van toe importen no vet no de seti nanga de growers en de magwa in Usrefi zonder lanti den no maar exporteer. Met dat hard. Want je hebt een minister daar die alleen zijn visproblemen en zijn familieproblemen en zijn NV-problemen moet oplossen. Dan praten jullie over een nationale landbouwvisie. Dan we het over alle soort showprojecten, broodje op kinderachtige sani. Zou een directeur moest doen. Dan kan zijn zo'n man of Mohammed kan gaan doen toch? Want dat hebben we vet ook toe die positie. Dat hebben we vet ook toe die positie. Heer de we vet die positie. Heer de we vet die positie. Maar tante me ook. Dat je potom toe kwakshalvers. Half denkende. Desta krabo ipoti wa baril gisma. Sana verstand voor landbouw. Dat is dan bel wa lomang. Tak ik kan je me helpen. Want die stukken, van Amina Mantua staan dat joh. Ze zijn allemaal epot nat ja. Evi. Regering. Te op een maand en je drink je koffie. Is aan het ching. No drink water, water, water eten. President. President, you waka a wiki dis going on two projecten. Pe you bego actie desma. No, de aluma alas ma change de nummer. De atra nummer. Allemaal. Want de aplas. Dat you no moest ben beloof. You no ben beloof. Toch? Dat na dat ibo do. Want na you beloof. Tak ibo red Suriname. Na you beloof. Tak pa me poko miljard. Wat we hebben IMF niet nodig. Ja? We hebben IMF niet nodig. Want money opkomt. Diaspora money opkomt, president. Sapsa. Na wasmachine want draai juno. Na Whirlpool want draai juno. Want buitenland heeft jullie helemaal door. Al die grote projecten. Die mannen hebben jullie door.
Als je niet weet. Die man praten over jullie. Let op, Sambetaki. Mitak alasan overhoog. Alasan overhoog. En kan pribi alasan overhoog. Van de week, Yoshi, om een bedrijf overhoog. Dat de man tak doet controle. Alles soort vliegende schotels, je kaart komt. Inogo man. Man gide handelaar dala. Sang, ume kwa wet, ano epi. Mitantake. Bangi no man gim dalaf airport. Mino man kis dalaf cha baby food en no de. Ha? Mino man kis dala fu cha bruine bona kong. Ja, minister voor HI, doe ik voor geen enkel rot. Wat doen hij Arki? Jullie hebben eigen beleid. En jullie beleid is nu, kijk wat te halen valt, kijk wat. Hé jongen. Is dat met mij wacht die de vergunning? Is dat met corrupt mijn actie, money, voor kies de vergunning? Tramana man kies de wekker vergunning 3, 4, 5, 6, 7. Want money moest pay. Alla seva kondres je pai chuku. Minister HI. Ote asantok bana unu. We hoorden document aan de vergunning. Want je uit de Kamer van Koophandel een probleem. Tegen wat Kamer van Koophandel. HI nou een probleem? Nee. Een ondernemer moest bij wat 1000, 2000 golo. Of als nee, moest bij 5000 golo. Of als deze zijn om aan tak nengere, wat hij vrede, om aan drijfwinkel moest bij 10.000 golo, voor kiezen vergunning. We hebben informatie. En we hebben informatie hard. Hard, we hebben informatie. De mok kan bewijs dat hij. Volgers. Want alle de mij weer hoe gaat. Alle minister weer heeft moeten leren zo. Maar de vergeten. Tak na wisranam. De vergeten. Tak desma sago stem. Desma fu flora. Desma flatour. Tamega alla seva contradici. Sago stem. Want usap sabop sanga uno. Dat we tantaki na NDP, na NDP, na NDP. Matanga no. Minoshino wa money sa utek ete chako ikas. Tanga no next. De money sa chako we bescherm. We bescherm wat tuma. Hij heeft teruggestort hoor. Hij heeft dit gedaan hoor. Minister Agaiber Singh. Alle de hey contract. Voor onderwijs. Alle de gebouw sa euro voor om een miljoen. Sang, omdat na VAP'er. Ote je pot een lijst dat hij Agaiber Singh. Ote we doen alle de huurcontracten op. Want uw president zei dat we gaan bezuinigen. We gaan niet meer naar het buitenland gaan. We gaan geen ambassade zetten. Ze kunnen met een Zoom-meeting alles doen. Dat is de techniek van nu. Sapsano. Suma brada nga sa. Mus accommodeer ete. Want we maken wat begin bari. 500.000 euro gefinancierd. Hoe gaat teka money? We teka 500.000 euro voor 200 leerlingen. Of een aantal chinsapoti. Sanoma stuka af. Me aksuno. Kan ook aan pikimi. Kan ook aan pikimi. Mi taking en mi taking mi tego ama fos afverkiezing. Mi tak im luku de man disi. En mi tegen wan een vrouw sa jompo sa mopo na bouta. En mo karening mi tegen. Mi tak yoshi a president disi. Abi 3 agenda na nga fofesi. En mo karening wam de day. Daarom mi no werk mi na nga aantal san. Want tante bouta mi tegen. Sabe gwa fi happy. Mot karane wam de day.
De mine taxani uno wer mi ede. Want usma say bel me. Mino go cheer a cell of a app nummer. U kan bel me. Mo sap sa we tegi mi. Wat temo op een aantal ma biggie back. Nanga de 80 TV. Nanga de 200 TV. Dat we tak mi takru. Ere? Dat we tak mi takru. Want mi tegen fos verkiezing. Fos amopa Holland. Mi tegen tak mi no wat tak na nga man disi. Maar you dwenge mi tak nga man. Mi sorry van man dis de. Na ma karakter. Kut ka kut ube wan tron president. Bouta juning teki. Da potas gaat borfe. Dai no sabi. Dai no klagen in chara kondre waka. Maar te chara kondre. Dai no rij in drie voor wagi. Inom face. Inom vrienden een helikopter. Takje gwe. Rijdt op een brokopassie die rijdt toe. Down to earth. Mitanga libisma. Maar if je denkt dat ik tron weer vreedbaar. Want we altijd maar voelen. Tron gado. Dat bang je een probleem. Dus maar zijn voor die 2.000 $3.000 probleem. President. Je actie des man. De veiligheid man. Zijn roko giyu. Of de daar buiten. If de ko uit aan de money. President. Go naar AZ ziekenhuis. Of Sint-Vincent ziekenhuis. Of Diakones ziekenhuis. Actie de if des mij ko uit aan de money. President. You be des koutu. Takra des koutu if de ko uit aan de money. President. Go haven. Itakra de douane. Look if de ko uit aan de money. Maar president in de eerlijk toe. Terwijl een aantal man via een feest in een locatie naar Kwata. Nanga alak maar. Nanga vriend nanga helikopter. Dan spreekt hij aan. Dan spreekt hij aan president. Want een volk nesribi. Terwijl feesten naar Shadin. U denkt dat man sabi? U denkt man lukuno? Dat die wat hij tak aan een unube feest? Aan een unube feest? Takangami, takanga wisranan, takanga volksman. Kan je dat begrijpen? Want nono against alasan stil. Awatra, isam atantiri. Go in de dorpu. Mi be guabro kopono. Go. U denk dat pakket op desma? Ik denk dat 500 SED chauffeursleden praten hier en daar. En mi accent. Per budget dat de. Per money mopo. Mi na verre erg. Maar per verantwoord toe de. Want u sponsoren de. Smannen de sponsoren. Want de sponsors line no. De chaprahas. Sabe da NDP. Meshide na unu da betu. Want we kade man chaprahas. Minister Akay Barsing. Minister Akay Barsing. De chaprahas. Sa wel je pai. Ja. En kom giwa tolere minister Akay Barsing. A man say pot dape. A directeur fi. Dat de money lusu. Kom giwa. Yo. Minister, if takangama no make a bell ondernemers dat er no mika setara suji. Mika setja overmaken gi. Maar sommige procent er mika takangane man. Minister chekatori. Want dat na lur me luring. A lur me luring. Tak mino karane tide. Maar if weer me ere. En wat de ondernemers kon klagen, dat kan mij belde man. Dat ik rasu seti era. I monitore seti. De actie de man money. Minister Aybar Singh. De chaprasa dape. Sa ep chapra hatu. Want niemand praat over ex-minister Weinerman Adeline. Niemand praat over er meer.
Apista ben op hem of tak sabop sa. No as man ondersteun. Apista mi klagen mi taki. Bena de mo chill mi omas madati. Alasan fa mevrouw Edat ko uit van ex-minister Adeline Weinerman. Mi never vergeet. Mi jumpo aan toesma. Maar de nebewa shi no ta vernietig. Da vergeet ex-minister Adeline Weinerman. Sana bewa werk mee. Nanga de rotzooi voor een aantal man. Da bewa chiras ma. Minister Agaibersi. Tak nanga yuman da pera. Want au pori na one day mo go live tapamang da mo tege MPP chocolade mars MPP chocolade yos don bel ana sap my bel se ay no spam ay dritona rama choa du suera da maak ek direk vir jou da rekening dat dit direk word oorgemaak op jou rekening da mina maak kies mi money ete surpas no ma pai mi ete. Upatwa lele kuna surpas. Upatwa lele kuna surpas jisma dape. Do upatwa tra ex lele ku. Takamo dry surpas. We dry balji mino. A politik we duno. A karma o te kunu. A karma te mik bananga wisran hang. Temo bronde maya udu merki juno. Dawa taksa op sa dawa takwa kanker nanga dawa siki na mio brong mina ke we do nanga mita uka hor mi money metam brong amaya udu merki juno you mak sabi surplus director you mak sabi motake harti de you want ino pai mita money samro ko mek surplus project a eerste project uno pai mi una pai mi o mek mi pai natuur era o make me cray dat we shisa mo do nga unu. Dat je leert sana inderjal. Era? We play wan bigi geweldigheid na nga mito. We probeer verkeer mi. U denk al luk na nga unu. Ano luk? An naturo chamigwe. Mi de bereid fu van natuur chamigwe. Maar ano luk nga unu. U wiswasi. U hora kondre voor de gek. U hor libisma voor de gek. U gwa osa nga osa da no sab desma. Uno sab desma. U gebrek om mesma sa waka osa oso. Dat tide uno sab de nummer. Yo liba man. Uno ko temi laulo sahara. Moluku. Olanga wayama pina disi. Moluku en if mi o chasma gwa strati if na corona of na no corona u mag sabi baka 25 Mei e chenchi no kom wel mi mi another trama say bla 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 autobum mi sap samidu en watu de masa tape ina parsa de buang de man sap sami de start fodu. If mi mobiliseer president, dan u kan go dok iemand actie de man. Mi ne bluff unu era. Maar no mo kom gewoon mix ma pina. No kan o boom beleid. No kan o boom beleid. Dat was she. Dadelijk een jari de ko alleen jou de. Want baka omemu 12 plus 12 24 plus 7 baka 30 mum. Dan heb je baar verkiezing propaganda om ik baka dat je longwa oso baka want nee je hebt nog 5 jaar nodig. Mi chocolade mars. Dus op een van een partij sang, mo bigi ba een partij puro op een partij. Want anoluk, ino mix ma pina so man. Uno sa fast my pina no. Isa mes man ma by baby melk no. Voor mij uno de bewust dat we drinken Hennessy, nanga, voor de kan red label, nanga black label. Alles wat geweldig soppie.
Dat volk heb pina. Boy, is je dat meneer conflict? Maar mika regering bouta no sroto no amar. Tamai takia. De eerlijk toe. If smai tak over democratie. Make des mataki. Go make a evaluatie vanaf je teka kondre om eens maar kind en schreefie. Go make a evaluatie om eens maar aanrijdingen. Om eens maar een kistrobi zomaar. Itekwa kondre president. Itega gromma dranchi. Igo pa na gromma. Want we tak op gado o papa siji. Me bribia. Mano soara. Ano soara. Ano sote 200,000 ma. Nanga 300,000 ma. Ego siribi nanga angry. Smai siribi nanga angry. President. Ano play. President mi pratwa her af container brana bona. Mi no attacking. Smai sirbi nga angry, president. Daya wi. 60 motor na kami ma stereo. Nakita tu potyo. Fu opo mora ambassade, fu poti her family. Safe sanga uno yo. Maar goed, volgers. Ik kan me echt boos maken. Ik kan raak om de sandisi, jongen. Ik kan raak. Want kan je niet stap om eens mijn pina. Dat was de DNA. En ik lek wat pussie. We lukken merken. Soort merken wat dringen. Dat is mijn pina. Dan vind ik bepaalde mijn lesie. Wel, dat is mijn pina en lesie. Ze komen niet uit, president. Dene komt uit naar de money. De bedrijven op alles aan 15 en 20%. President. You know sabi? Dat weet de kassa en met grap aladi. Kan wel een showproject. Brug over Nigeria, een tender. En dan gaat er een waterstofinstallatie. En dan ziet dat de man firma hersa uit voor batterij. Tak 28. Een volgende technologie. Dan komt er daar weer energie leveren. En die kap die 20 maal duurder is aan stroom. Dan mag me rekenen uit toch? Want die moet potentiëren, president. Dan kan ik gaan lezen. Dan kan ik poten Excel file voor luku. Dan moet de pakier met pura sanati. Want dan EBS met allure melo op EBS toe. Allure melo op EBS toe. Dat is chiffre wat je internationaal. Op EBS toe. Met lure na sanati. Dan moet sorry zijn internationaal krakti. Era? Want mi kies briefing ba. Even kako hack me mee, want ook is ook hack. We play biggie hacker in haar kondre. We gaan WhatsApp lezen en kijken van, hey, een beetje jongen. Ga informeren wie de grootste hacker was in 1986, joh. Ga jullie informeren hoor. De massa staat mijn achtergrond. Ga jullie informeren wie de grootste hacker was. Hoor? Hoe gaat actie? Era president? Play wel een hack. Tak tuwa sen sanjim ko damo. Hey, saib sanga u. Dali ka nga baby wetaki yo. A baby wetaki. Okay. U play o pokuera. Mamotay, if a volk op pinago sodoro, mi beloof 25 mei. Mensen, u share een video disi. Want 25 mei,
dat we een beweging, dat we zien wat mij naar beweging toe. En dan gaan we gaan alla strati. Alla say we go. We gaan takken we film. Dat o de uno. Dat is een blok YouTube, is een blok alla sanera. President, dan de mafio. Want une duere. Une due. Lasing. Isabi, uno danga volk bezig. U de constant ng Australië bezig. Allemaal, constant. Hoeveel grond kunnen we stelen? Lekwa ma guanga grond. Lekwa ma guanga ala de bigi oso. Agesta ko guanga ala de money. Agesta ko guanga ala de go to crime. Agesta ko guanga ala de go to jongo. Nanga ala de concessies. Nanga ala de udu vergunning. Nanga ala de vergunning. Peogwe, aleja auta. Het gaat vlak hier blijven. Het gaat vlak hier blijven. Leja auta. Wie zijn er nou volgers? Yo, sanep sayna kondreara. Smai pina. Maar ja, uheru ede cool. Uheru ede cool. Ja, Irma, Beirut. Als ze dat moeten doen, laten ze maar dat doen. Maar alles wat ze doen, dan pa je 3 dubbel. Dan ben ik een voorbeeld voor een aantal dingen op zakba. Kijk daar zo. Mevrouw Hilda, ik kom niet uit met mijn salaris. Ik ben een alleenstaande. Mevrouw Hilda, weet je hoeveel alleenstaanden er zijn? Met 3 en 4 kinderen. Ik heb elke dag contact met ze hoor. Ik heb elke dag contact met ze. Voor de verkiezing, na de verkiezing. De mensen die me kennen weten hoe ik ben. Mine change mijn nummer, mi ba makti alasami, toch mi tan precies zo. De mensen sabi maar nooit mi chamis refigo. Isabi dan, nooit mi chamis refigo. In de gewoon vis refi. Maar tak ja, politiek im lei, dat no lukt na meer. Je no kan lei 99,5%. Lei half procent. Mi tega man toe. Ano lukt na meer. Ano lukt. Mi panoleer mi so. Mi panoleer mi fufuru. Ja. En a guru sami abi. Dali bete. Amate mi tak yere no. Ishi de maaf mi. Mek de furu. Alasan ko uit. Alasan ko uit. Mi breedte tak mi be op zo'n guru. Tak no vet aan grond op sani. Wees gelukkig wat je hebt. Roko tranga. En allemaal zou tak me en roko tranga. Tanga no man go take the money no man fe hoefdra dat we ko weer de chima ede na sani. No weer me edera. Volgers, een prettige middag. One sweet day, voorzichtig. No na morgen erg lockdown. Uno go pora sahara. Wat de regering zoekt altijd dat man kan doen volle lockdown. Want de uno man taki. Maar je hebt dat also. Je want bakkie patat. Je want bakkie flerk. Je want bordje pouta. Maar je vindt dat money bij dat. Want alle total lockdown en lockdown. Het kost money. En je make money in lockdown. Alle restaurant, alle staan op begin go. Zo erg. Dat ook morgen erg. U krak tu srefi, u takan o srefi, u bondru srefi. Want dat belangrijk. If u no bondru srefi, dan metaklek strana man. Metaklek strana uma na strana ching. Vooral aan jeugd. Want de politiek, hij skooi voor u. Hun is staan niet. Strana, crioro, you Japanese. So, voor play uno. Voor draai u tapu. Voor gebruik uno. En ding ik kom moro gudu. Ding ik po dep ching.
naar buitenland. Den etek money voor make them change stuka. Dat yup ching no stuka ete. Maar if you no bondru. De semman sa de baka e fetigi makti. De semman sa wan kom baka de man de baka. De semsan om mitunu. Mitakeng ba ana troi se veri. No teka troi de saptak na akondre o klari. Want mi te wa matak afna o met troi u prati. Des ma dat bestem junta pa partij. Da obedem moro bigi partij. Stem te go dislesi stem bo us. Gisap sma gise stem wisrana. Uno mek grap. Uno teka sane mek joke. Het gaat erger worden. Wa gwa dipi. Kade une sheng ete. Met tanta kanga unu. Isa met tego last one drifol derde of vierde list of de one de programma te dan alles aan voor mek de lau unu. En van de week ga je nog zien. De zijn go morgen 20, 15, 30% sana gwa lokto. Wat Chimayer sami meki mi be pai kane 500 holo. Je pai 3000 en 4000 holo. Dat na verschil voor nou. Dan laat je even nou abe in een hustle. Go prani. Go duwan san kwe kwa 54. Want ano lukt aan de man is toe. De man go do next gi uno. Want de man luko de strefi wang. Nanga de familie. Nanga de smas want to smaf ding. Me begin nga nef wisrana. U bondrus rana man. No me dama pratu no me chiva me takanga uno. Want te verkiezen ook dan nee. Ik ben Sarah Makaner. Je moet voor mij stemmen. Ik ben Okaner. Bullshit verhaal. Bullshit. Mi chocolade Mars. Alla de man is op mijn agenda. Alla de man. Alla de man. Ik ken ze door en door. Mi sap de boom. Daar heb de wrak te metaki. De kan kost me, de kan ontvang me. Mine go tak, if de nou takken aan me, if de man nou hoor politiek gescheiden aan mati, if de man nou hoor politiek gescheiden aan zakelijk, mek de ja me mars met tegen de nou. De nou bel me morgen toe. Want je pina volk. We pina volk. Taki bo setting. Setting. Pitak sanyo. Ah, Jurek, gwe? Volgers, blijf sharen. Takangos refi. Takangos refi. Takangay kra, takangay yeye. Meka trangayu. No meka chari go du laulos hani. Wa me sabi. Tino man yan, tino man dringi. Mishiwa na tu man jaso. A brokomi ati. A brokomi ati. Daarom is je me neko zo vaak. Want de sansa me mitte de opo. Ano makkelijk. Ano makkelijk. Ik ben weer een van die dagen. Van Natuurgima Krakti. Ik wil iedereen bedanken die mijn video shared. Biggie Lobby. En takang usrefi. Taklek wisrana. Takang usrefi. Voor de buitenlandse volgers. Ik heb een goede kameraad in Spanje. Ik ga zijn naam niet noemen. Die zei, hij praat eigenlijk amang. Hij takang ami. Hij kwam Biggie Kill. Echt op leeftijd. Huh? En mag ik niet vergeten. En iedereen die me ook elke ochtend. Ik krijg elke ochtend heel wat apps van mijn volgers. Ik wil ze allemaal bedanken. Ik wil niet bij naam noemen. Want alle keren dat ik door. Die zegt nee, dat Carmine. Huh? Ik wil iedereen bedanken voor de leuke gezegende woorden. Ja. En
Laten we elkaar zo lief hebben. Kolobus Refi. Ja? Nog bedankt, lobby. Iedereen, wie Stranang, lobby Stranang, wil ik de groeten doen. U tekade, u voorzitter, u jeret wat op de feest de mo horen jono, u arki, meka sikigwe. Ja? Nog wat klas kreeg no baya. Ciao, ciao. Sakiki suma udeno. Sama kasih apa udeno. Ik zie wat gebeurt er. Zeg saya. Zo mensen, ciao ciao. Ik meld op tijd wanneer ik weer ben. Als ik er ben, dan ga ik wel op tijd melden. Ja? Nog bedankt iedereen.